Welkom Schorpionetjes. Ik moet best zeker bedankt voor de terugkomst. Deze week heeft mee te maken met problems, issue. En je wordt succesvol, eindelijk jullie Scorpion succesvol overkomen. Een oneerlijk spelletje van een ram en een boodschappenvrouw. Dus heel veel van jullie Scorpion gaat recognize dat de ram en de boodschappenvrouw sprak niet de waarheid. Heel veel data en informatie is nou opgeleverd en jullie Scorpion is nou van op de hoogte dat je was gebracht in een situatie waar een ram en een boodschatter heb je gebracht in een situatie waar er was heel veel deep-rooted geheimhouding dat je was niet van op de hoogte. Je winste en je dronken is een woord vol in deze week, Scorpion. Van wekens dat jullie Scorpion is nou uit een problematische situatie gekomen van wekens wat is gebeurd. Maandag, het is druk en fast, snel. Maandag, het gaat snel. En nieuwe start komt voor jullie Scorpion op dinsdag, je krijgt om te horen dat je wordt bevrijd van een problematische situatie. En mensen en waterman-mensen nou komen achter wat een stier en een tweeling heeft gedaan. En waterman-mensen nou recognize dat een stier en een tweeling hadden hulp gekregen van een boodschatter en een ram. Heel veel van jullie willen een nieuwe relatie opbouwen met een steenbok en een waterman, omdat mensen recognizen dat deze mensen was niet van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was creëerd teken ze. En jullie Scorpion wordt zeer succesvol. En jullie Scorpion krijgt hulp om heleboel geld terug te krijgen. Jullie Scorpion op vrijdag recognize dat je wordt succesvol overkomen boodschatten en een ram, Leo en boodschatten vrouw. Mensen nou krijgt inzicht de oneerlijk spelletje van de ram, Leo boodschatten vrouw van meestal van jullie. Het is een ramvrouw. Mensen nou krijgt inzicht en recognize dat de ramvrouw en zijn vrienden hebben heel veel geld verdiend. En heel veel van jullie Scorpion gaat een Steenbok person adviseren over wat is gebeurd. Dus het is zoiets als jullie Scorpion recognize een oneerlijke spelletje dat was creëerd tegen u en een Steenbok person. En je recognize door een Steenbok person is degene dat helpt je om uit some sort of a moeilijke, problematische situatie dat heeft mee te maken met geld. Dat was gewoon genomen en mensen gaan nou recognize dat een ram of een boodschappenperson uit jullie Scorpion heel veel geld opgelegd. En dit was een situatie dat ging voor een heel lange tijd, van wekens dat je ziet de energie van de wel. En de energie van de wel is dat deze problematische situatie is deep rooted en seated waar een Ramleon, een boodschappenvrouw, hebben heel lang een situatie te creëren. Dus heel veel van jullie Schorpionetjes wordt succesvol omdat jullie Scorpion krijgt nou informatie over wat een ramvrouw heeft gedaan. En een ramvrouw en een boodschappenvrouw is nou gepakt. En ze hebben gezien hoe deze mensen, een waterman person recognize dat een stier en een tweeling krijgt hulp van een boodschapper en een ramvrouw om some sort of a chaos tegen jullie Scorpion jullie Scorpion was gewoon blatantly taken gewerkt, oké? Heel veel van jullie Scorpion, een huge succes. Jullie Scorpion wordt zeer succesvol. Een nieuw start voor jullie Scorpion. En geld dat was genomen in de verleden van jullie Scorpion. Deze geld wordt teruggegeven aan jullie Scorpion van wekens dat mensen is nou van op de hoogte de oneerlijke spelletje van een ram, Leo of boodschatten en haar vrienden en kennis en hoe ze hebben jullie Scorpion opgelicht heleboel geld. Daar zie je dat de geld is nou, mensen recognize dat is heel lang dat deze mensen collaboreren en zit geld te
op te nemen en geld van jou te nemen. En mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Dus het is een fast-paced week en deze week levert op heel veel oneerlijk spelletje van een stier en een tweeling. Heel veel van jullie is blij dat deze situatie is nou opgeleverd. Mensen nou recognize hoe zeer deceptieve een boodschatte en een ramvrouw is. Een boodschatte vrouw echt probeert een problematische situatie op te lossen zodra zij een nieuw start krijgen. En deze boodschatte vrouw recognize hoe zeer oneerlijk jullie Schorpioen was behandeld en probeer een situatie op te lossen voor jullie Schorpioen. Dus a positive outcomes is hier voor jullie Schorpioen in deze week. En deze positive outcomes is dat some sort of a communicatie van een ram lever op heel veel informatie over een stier en een tweeling en hoe een stier en een tweeling manipuleren some sort of a situatie. Mensen gaan recognize dat een tweeling en een ram gaat collaboreren en creëren heel veel illusion. Mensen gaan echt een ram in de familie pakken. Een ramvrouw is kapot. Een ramvrouw en haar vrienden en kennis is kapot omdat mensen krijgen inzicht over wat deze ramvrouw en haar vrienden hebben gedaan. Heel veel van jullie Schorpionetje is nou je winst en je droom over problematische situatie met vrienden zijn opgelost. Heel veel van jullie Schorpioen overkomen een maakperson en wat de maakperson heeft tegen jullie gedaan. Je wordt bevrijd van deze maakpersoon en zijn vrienden en kennis. Heel veel van jullie Schorpioen je winst en je droom komt in vervulling omdat mensen nou recognize dat een tweeling en een maag heeft gemanipuleerd een situatie en hebben jullie opgelegd heel veel geld. Dus dit is zeer positief. Heel veel van jullie een boodschapperson krijgen een oplossing en wordt bevrijd van een situatie. En heel veel van jullie Schorpioen gaat inrichten naar een standbox-person, omdat je recognize dat u en een standbox-person was gewoon gemanipuleerd en you recognize that deze person, deze standbox person, heb je geholpen out of een unfavorable, oneerlijke spelletje van je vrienden en kennissen. Heel veel van jullie nou recognize en mensen in authority nou recognize hoeveel geld jullie Schorpioen was opgelegd door vrienden, door een boodschatter en een boodschatter, een ram en een leervrouw. En mensen in authority is nou van op te geven en recognize dat deze mensen waren vrienden en hebben gemanipuleerd situatie en hebben heel veel geld genomen. Dat was niet van ze. Dus gefaciliteerd, Schorpioen is een good week. Namaste.